Ik had ondanks corona nog heel volle kinderen. Dus ja, ik vond het een heel erg leuk en leerzaam hier. Wat er wel echt uitsprong is, denk ik, 6 januari, de dag van de installatie van een nieuwe burgemeester. En toen ben we, stien we de burgemeester op te wachten bij de gemeentegrens. En toen ben we al je koetsen naar je stadhuis gegaan in Dokkum en de stien in Klassekstation. En met je ben ik naar bij de nieuwjaarsreceptie geweest, dus ja, dat was wel een hele lange, maar bijzondere dag om nooit weer te vergeten. Ja, ik ga het volle dienen inderdaad. Ik had ondanks corona inderdaad nog wel met RTV en OF had ik namen voorlezen van de mensen die omkwamen in de oorlog. En dat we in de Bonifatiuskapel in Dokkum en dat is letterlijk nog iets van. Nou, ik vond het wel belangrijk dat inderdaad naar de stem van Ben werd luisteren. En ik heb me inzet voor de veilig verkeers, dat de fietsroutes van Ben veilig worden naar school. Dus ja, daar heb ik me voor inzet. Ik denk dat we nog verder komen met het verkeersproject en zoek de Sinterklaas in tocht van, maar dat is ook al zijn. Dus het is nog gewoon al je afwachtje wat er komt hier zal komen. Ik had van de burgemeester, die vind ik heel erg aardig en mijn buddy is ook heel erg lief van mij. Dus ja, daar ben ik wel heel erg blij mee.